Oké, we balalas ma mooi si Jody. Tapo na die de woken voor 27 mei 2020. En we hopen alles aan je gewoon aan je. Omdat hoe jij de telefoontjes vooral is de natuurlijk alle de taaien versie. O kies de telefoontjes en o begrijpt dat je imesu. Maar hoe de aanzo, kita kan bagili, ik ga langa, maar sam best pang. En natuurlijk, ube abi voor bezig aan verkiezing ook toe. Maar meer nog, ube abi wan piki rustdag van oudu voor kom bij. Maar asani mi breedte dat je de aan zo bakken dat na allerbelangrijkste. En dat je de ook te goed uitgerust. Want de afgelopen dagen waren geen makkelijke dagen. Lelbi! Assisteer me even, want dan Lelbi moet assisteer me even. Maar ik heb groet alla sama. Want omo tidem mi nog bade zo 100. Want die man te wan piki probleem teke mi, wan piki tackle teke mi. Een nummer voor Durando, want de man die in die nes. Even geef me even. We leggen contact aan de boys in die nes. Dus dan wan piki tackle teke mi die man ding. Dus deze man je look me op Facebook en zeker ook op tv. Dan kan je zien me weet me bril. Omdat mi no man zo'n ja bril toch. Maar bril een man ding. Wan of de sefa bril op een of andere manier. Mi no tagi va du kong. Dat je bril boko. Maar me afu we ya bril dus. If je zit aquí ne si wan of de tiki va bril. In af go teke mi go koti go sende a Facebook a app. Taki bagi lewe boko bendi. Mi etagi taki a bendi boko. Omdat die matcha boko en. Mi no ma. Nee, schrijf het voor me. Mi no bel direct. Eigenlijk min bel direct, want de boys dappen. Easy, dus dan meet ik je. In af go koti mi poti a Facebook aan Santa ki mi bendi boko. Meet ik taki a boko di matcha. Alleen mi no taki vadu boko. Ja? Maar ubalala samaudi. Welkom aan Kintaki aan bagi die 99.7 die ook toe live aan Facebook. En we bali desma aan Facebook wou die ook toe. Afen toen me zeker ben die mi no hopa leio af toen. Nee, deja no? Correct. Oké. Ja, en deze ma TV ook de 20.4 we bali de wan mooi sweetie odi. Tapu ade yazo. Tire ik heb bericht wie kan je wan sende wan power kon via Poan Sandy wan sende kon dat kan altijd 8788 dat nog steeds na nummer sa ik heb bericht wie natuurlijk ik heb bel eventueel ook to 485871. Ik heb hem tak ik heb na devu a verkiezen aan verschillende telefoontjes en hoe apprecieer dat u omdat u beroepen op taki umu de alert. En mim takit na redactie. U be me behandel verschillende telefoontjes. U me behandel verschillende berichten. Die kwijnize. En natuurlijk, waar nodig, u be stuur ze niet door voor verifieer. Voor luku even inderdaad hij klopt. Maar verschillende sanyu je. Maar dat je niet verras u. Omdat u bent ook een kabataki over kiezen a fasifa bigi fasani voorbereiding fasani die be moet do chakabadang. Hoe bent dat san nokaba wakabu? Easy. San nokaba wakabu ekefa abemu waka. En zelfs u beroep op dat die eigenlijk een minister die daarna in van ministerie die ben bereid aan hier verkiezing ja zo. Je begrijpt dan. U vindt dat je amane bem sakai woko en ten ade van verkiezingen heeft hij zie deze aan die vinden plaats verschillende DR lijsten voor bijvoorbeeld een hita pesi
die gwe awahita gebied. En dat nog correct. Lelbi. Je ziet, min zitten we aan ja, zo maar dat je zo. Ja. Dus dan, dit nog correct. Service ja nog correct. Isi maar laat de melding, de melding die ook kiezen naar verkiezen day. Abe de so fara service taki. De man be abi fu verleng na van de kayen. Openingstijd iwan kayen fu a verkiezen pb kago stem. Ja, dat de man be verruima ting kota ke mobu. De man verruima ting dat de sama be ka stem do ne unity. Tedo sefi informatie die bem kwai ni set. Yali ya de man doen hita fancy. Ja, Choluku na overheidskanaal STVS, de man die bij analyseren. Nou, zo man van regering. Tenminste, die bij Chaisan kwado. Terwijl, abe boomfu verschillende deskundigen bij DAP, weet je. De man bij die duidelijkheid, de man bij analyseer. En zelfs Sevi, de man Vaikataking, taki. De man stop op een gegeven moment voor ja informatie godo. Voor sabi precies dat je zo toe stembureau teddy. Want merendeels de verkiezingen die passen als je kijkt naar 2015 en 2010. Dan ben je naar VVU man. En voor je VVU man. Normaal je. Je bent sabi kaba. En wie zit daar staan? Je bent verwerken het stembureau die bent in proces verbaal gwa initiëren. Dat je bij chai gaan verschil kon of taas aan die kon uitslag die bij de. Alhoewel de onofficieel natuurlijk van de kain. De man moet corrigeren sani of de man moet go kengi sanjete. Abe chai oming wijziging kon. Want dat je een gaan beeld kaba. Is maar ayalia we dat sani moet tellen dat die moet doen. Ja, maar verstaan waar over ik. En amoga een probleem dat die binnenlandse zaken no update desani of no chai den informatie qua door die den stembureau. Wat ibi stembureau moet zending in gegevens go gelijk moet registreren make melding vinden. Bika OKB taki. Ala de specie telikaba, ala de stembureau telikaba dat zijde make informatie no maar qua door. Zie, want informatie de het edim qua door. Maar ja, goed. De man doet dat dus. We lukken dat zo meteen. We lukken van den. Wat ik pikje zo aba stemgedrag voor wie ik heb buskonde maar omdat dat belangrijk. A die periode roepen op dat wie ik heb buskonde maar moet stemmen aan pesi. En we lukken van een stemgedrag natuurlijk hoe normaal die officiële informatie in die zin voor taki inderdaad na so buskonde sama stem maar usi bepaalde sampe uani wijzie op bepaalde zaken. Maar daarnaast uani so you sang we abi van nodig want u make een boonstap. Dat neemt taki vooraf. Weke buskone sama verkiezen ja. U make een belangrijke en een boonstap. Maar wat dat je het? Natuurlijk een onofficiële uitslag van verkiezingen gevaarde we lukken. Verder wordt taki aba abi ook heel kort gesprek aan Abigi Bravo dat hij me make je ook toe. Want kort mi tak aan Abigi Bravo aan man ja zo. Dat hij me make je. Mi ben probeer voor bereik aan Sabina jammer genoeg. Teken no lukt mi voor tak aan Sabina. Mi ben probeer ook toe voor tak aan Misikaba eigenlijk bijna mi tak aan Mafika mi blauw. Dat mi be kwenya studio maar vika me blauw minus dat side mi mtaki wa taka maar reageer eerste instantie want mi aksja man taki ko taki even no ko taki even ama vet taki next no officiële te dus ano man taki maar mi taki maar sana voor officieel tenminste er liggen wat informatie op straat tenminste wat de onofficiële informatie laten we een beetje daarover praten van 5 en gaan san kwado tekenen maar no piki mi mode sama libi me blauw. Kan je later allemaal op me dat kunnen we alsnog met Misikaba bellen.
Natuurlijk wel, luku een mogelijke coalitie vormen, because dit is een kwado dat. Ja, bijvoorbeeld luku sama kan zetten een coalitie eventueel. En mensen die maar begin wasani Hindustani disidati, tama make video, bijna de maar gide se Hindustanse namen. Ik bedoel, stoppen aan den lauw zijn die we doen. Want op de eerste plaats was Zana, man. Ja. En niet omdat wij van, niet omdat we Hindustan auto president, niet omdat we firma picking auto president en ja konde ja, dan weet ik veel. Hou op aan Arizande. Indien was maar de capabel genoeg. Nee, Akisha Okasi, dat maakt het niet uit of we Snezi. Maakt het niet uit of we Hindustani. Maakt niet uit of we Samaka. Maakt niet uit of we nou Ingi. Belangrijk nou Sana, man. En daarom ik doe ook toe mee naar verkiezing. Omdat eng na Sana, maar hij bezit na Sana nationaliteit. Dat even en de aini a positie. De en Charles Fouton a president. Dat na abi no one probleem. A moment sama na idu en boen na chaya konde boen. Na verlichti na ilea konde wan boen fasi. Dat wie eke burgers die go stem des mode jongsleden. Dat wabi au kasi baka voor roep zo'n president tot orde. En zelfs voor poeing na a positie takia na chaya konde boen. Dus maar de sanje ke hoe weet ik veel. De racistische opmerkingen die we maken. Umu kabanga ding. Umu stop. Abu sevi. Alla masa na man en alla man abia sevi kans fu duansani. Ayumu benut you kans. Easy? Ayumu benut you kans. Daarover I go en imu verstaan kota papesi fu verstaan. Wat je yata mai kosi de stempo die Hindustani futom president en hadisi dat die me verschillende vuistberichten. Zelfs tamai go so far futaki bus gonde sa madong de stem die Hindustani futom president. Wat voor rommel is dat? Is toch rommel? Because deja bus gonde picking okisha okasi to Anton president en a precies zo wat hij giren toe. Dus op de eerste plaats aan Wasana, maar en een macht president. Even naar VAP dragen voor, even naar Santokis, even ton president. I don't know. Een macht, abia recht in een Wasana, man. En am chaya konde ke Wasana, man. En am kisha kans ook toe voor alle tama kisha kans. No wasama na ipina sama ya. Isi? Tega ma meka man gima a geluid voor Bravo. Want niet aan Bravo die mate. Ik hou daar en gides maar zo meteen. Pere boro kopie me. Ja, dus wat ik heb tolide. En natuurlijk moet ik je Bravo zo meteen. Maar ik heb me bel. Ik heb me bel even aan de boys aan Ines. Terwijl je bericht me. Ik kan bericht tapu 1. Tapu 8788547. Laten we precies weten wat er aan de hand is. Sa e gebeur Ines. Dat man de Ines. Kou je zei pas aan Ines. Dat man is Ines. Luko, even de manja posisi kaba. Dat man, kita kan bagi de live aynya uitzending. Of abja? Ja, er is toch bagi. Cool. Alasan niet lekker? Ja, ik go. Wat vragen? Ik weet niet. Jij ziet ja algemeen belangrijk. Je ziet je persoon mogen. Oké, jij niet nes. Zij gebeur eigenlijk nes precies. Oké, ik weet dat ik met jij niet werkelijk en als Spanje even, Jabi, omdat aan de woord is dat maar te kepezi, voor Dawoko en ja budget. Dus alatama de luku. Na de maar budget de vrouw de sama den er bezig wel zeker de zand.
Voor je go verder naar president begrijpt deze maar voor ABOP onder andere de goed vertegenwoordigd VAP idem. Maar vast dan het politieke partijen, zo de politieke partijen is onder andere APMO. Oké, sowieso, den pas maar daar zo toe. Voor zo ik heb denk ik wat ik weet. Je bedoelt NDP. Ja, NDP. NDP is even daar. En dan je dat je NPS met je want to sama teli sama je zie. Bep niet echt. Tem daar look aan je echt man beetje want to ja zo net kan je wat die foto. Dat weet toch? Dus jangan nou dat maar dem zie. En de man voor de nieuwe politieke partij je zie wang de maak je biervliet en zo. Dat weet je wang voor de mape. Maar mo voor de grand partij VAP, NDP en ABOP je motie. Om een fabrikant de man gaan maar messi atu. Geen ja pesi. Dus azani alama koluku. En de man jangan ala dom sai di de man luku dat ja dosu de di. Ja no, itakanga sama di CBAP, ik kan begrijpen sama CBAP. Itakanga de sama de vaak gevoel bij de. Itakanga sama di CBA, werkelijk sama CBA. En amant ja, daar sama kolos de afi, isi dat bingo se kare kombaka. En het is anormaal, de CBA gewoon normaal. Jij ja peje gitole nyang, ala de sande pa ya gewoon na tazani. En de lugu en ala tani go bung, eerlijk. Sonet me ya want to sama ibalai bakanda fu saide de Bali. So na to lidi mbete ita kala dosu de mai luku ta je wa dosu dibi isabi do ni nu de ma shon blache kay go baka ni ala ta mon ki de fa blache de ja sana blache kanya envelope si ni de ligi te ta ke luku blache afro ne luku afro wa kay ta ba blache pasa ni de ligi angi te fu ka banya che ni de bal ye na blache jo be te yiba nya fiking saladi. Okay, maar dus min puai nya taki bofu wan trowa de na den politieke aanhangers die jappen voor luku fasanye waka na zeg maar na ontrouw heb jij niet en zo meke den de zo scherp helemaal LP ko ja je model tiki to lang sama talanga atay taki ifo je kom luku dus echt de my focus echt na lapiki sel ni kay buwe ka doze oto say no bi jogu mati luku ka doze dan alasan ye ya bia ufer se ko piki so ma fadi sama ko sidona tafa baka dan ya machine so bumo mai sewel ete de soado de mai focus ap ala piki sani ko sama ko map also e go baka de luku taki sai chai sabito isa wantro hebi perse ke vai taki furu se ya pese. Okay, maar sade du precies tak aba sama di de baka tafa min begrijp tak na stembiljet de teli of leg me uit sade du dus dat ina toli no sami begrijp din koya de man taki de mamu checken de proces verbale aan de stembureaus sankong FY klop maar ik zie wel nu dat de mij po blaadje hij niet door zo op het tafel dat we dus ik wil niet als ze gaan hertellen of bepaalde peesa betelete dus die informatie je na ben helemaal niet even naar hertelling de moet doen of naar gewoon peesa betelete de moet tili even dat is net zeker maar misschien wel taki de mij poti A4 tapu zeker de poti moet je taki A4 maar zijn het stembiljetten nou stembiljetten de dus dat is stembiljet heb ik zo dus ja A4 dat we dus aan stembiljetten dus kan taki de proces verbale de mij poti de tapu want normaal na stembureau volgens kiesregel je taki atelim teliape direct dus nee begrijp zij de telibio teliape mo ja dus dat denk ik ook vanaf na dat denk ik de moet teliamo maar kan je de moet check ding en die nuance klopt dan die kan go over waarschijnlijk tot een hertellen ja sowieso want dat de aanvraag kan doen voordat hij even want trouwen de dat je apisi de wat staat je doet hele klopt dus dat de man kan doen hertelling daadwerkelijk dus no na met dat je de proces verbale de mij voor dat als ik het goed heb ik ben niet zeker. Oké, maar saya je ding sama ita kayaknya a wandelgang ape a controleren voeding dingen ja zo varik kaya san ding proces verbale de denki ja via ke gaan wijzigen kakong na onofficiële uitslag san de nunu. Oké, sowieso mi dena se fu abop waardoor mo fu adi seme ye fu de sani de taase me waka waardoor me na je fa president ma fa di se je dan me ke bepaalde baka orsi chat voor de mij de bepaalde wijziging kan koite tabi de mij denk ik was pali wini bijvoorbeeld de mij denk ik wat broko fondo zelfs paramar buya zevi de maar dat denk ik is aan capaciteit dus me wan bigge takis aan afisi maar we wachten af en bibi taki bepaalde van capaciteit jij
volgens Samie en ja een blog bij media zo. Oké, zo toe bigi man politieki man is konde langs. Misschien die met Queen is bravo bij dit. Dus hij is nu naar binnen gekomen, maar mijn mechado is wel. Meneer Paul is daar. Net. Sama zo toe Paula dat is zo Paul Abena. Oké. Paul Abena. Sani, die na lid voor Marowijnen, Abob, is daar zo. Misschien ja, een beetje. De Pokusani, Edgar en zo, iedereen is hier. Dus demande. Nee, maar na sang, na zo Abob maar lukuno of ta bigi. Nee, maar de taal demande vaak voor mij, waarom niet? Oh, oké, dat bedoel je. En die tweede na baas, hè, want maar ik kan niet zo ver te mee, maar echt. Oké. Wat me go around the give if you were to take me around the meluko kung kasi damay da we ja toli stem do de man bijvoorbeeld. Nee, maar kan je later, even lukken, kan je later ook aan, tak je daarover. Vraag het, naast deze maar, ook heb je goed vertegenwoordigd, heb je? Ja. Tie luku wando de saki de man de goed vertegenwoordigd. En de man luku de warni mercevi alama je tak alama jango do anda. Ese kasani. Je ben ik een beetje over gekomen dus dan mo moche mo bun. De mo die ke van wani. Maar de man de alama de. Oké, teke olati apisitolia je verwacht au wakago doete voor de man check de procesverbaal sang kom binnen. Dus dat is de melugo no na miskan no de ma pot jata fata voor dat want aki. Ana te voor de ma big ja, wisi wan uur chase mi de ke. Voor de ma big officieel. En dan hangt er vanaf hoe lang dit duurt. Dat is normaal hoe lang het jij duurt. Maar misschien kan je zien dat je CBU de mode bisa ya. Samesha. Want als je 10 jaar begin de ma begin. Poti sanya tafa kan je half uur terug. De ma kabaite. Dan moet je in bari kan je even go dat je na. Als je na kabaite. Dus eigenlijk een feest apoi feesten eten. Nog niet, nog helemaal niet, want alles aan capaciteit. Oké, nee, even taki dat dan. We go af op site taki mezelf voor je habita noemenswaardigheden die je melden vanuit NIS. Nee, niet echt. Dus wacht die officiële berichten en niet focussen op niet focussen op vals nieuws, maar je wacht de officiële berichten voor de autoriteiten. Heb je juiste informatie, want door dat party voor vals nieuws, dan hij zei boeia is even sabi. Oké, many thanks dat man vanuit NES even een bijzonder zande dan mee je vigele. Trouwens, me dat ik deze voor dingen amanta fanfesti no? Sang ama weli of sando man? Ama boos op het? Voor Paramaribo? Ai. Ja, ama be weli to. Waardoor ama gue man no na kamaite ama do je ite. Dus ama isi even. Maar ama do je ite. En we lopen even pas aan misschien wel mafuding, we zijn van mijn secretaris of stand. Ik heb Acton nog. Acton, ja. Ja, die heb ik wel gezien. Voor de rest, als zo dit man, niet ja. Ja, die is dat doet. Oké, Abung, many thanks voor het moment ja. Dan weet ik later even noemen zwaardig zande. Oké, helemaal. Ah, yes. Oké, dat ben dat man vanuit NES. En natuurlijk maak je een verslag vast aan donatie. Dus dat weet dat je de man bezig aan het controleren voor de procesverbalen die kwa inise. Voor luku efu alasani klopt, efu alasani dene pesi. Dus abisi de uyeng en natuurlijk aan moment aanvasie dan verwacht je de officiële berichten. Ik kan gewoon naar de verkiezing day. Ade be de one mooi day. One mooi day en die zin avasi van deze maar ghostem. Teken nou me begrijpt dat ik even look de eerste cijfers zodan zeker we uit boven de 70% voor deze maar die ghostem. Dan en ja opzicht de hoe kan je one mooi day. Maar natuurlijk, je hebt daar piki sani ke van beta kina bigi di fene pesi organisatorisch die no go boom. De mai kai den takina menselijke fouten. Maar weet dat je in een verkiezing pe vanaf bigi de mai taki aba eventuele fraude die ka fene pesi. Dan je acties even de fout de be meke.
Je begrijpt? Want dan je kiest, ik heb ook dat je stembiljetten voor Saramaka de op blauwgrond. En de zijn dem niet vindt, dat je zijn de man de mogelijk. Maar de zijn jouw content gaan biggie fout maken. Eerste instantie de man make drukwerk fout. En dat je kiest de probleem, ja, tegen go druk opnieuw, je kwaliteit nood, zijn worden gecontroleerd als zodanig. Dus dat je kiest, ja, dat is ook het probleem, ja. Maar, als je kiest in de plesie, verschillende meldingen maken, naar een fraudeplatform, OKB, naar ook toe de nationale waarnemers, die bij de bezig zijn in je veld, dus alle de meldingen maken ook toe. Maar mi taki kabataki, aver kizea en mi lobby van OKB voorzitter taki. Eigenlijk alles aan die waka wan fasi, na enya susufu, binnenlandse zaken kapotje. Omdat ik organisator van verkiezing, iemand zeker alles aan die poti tau. En dan taki me gide man, wana trap die de organiseren, asania. Maar vanaf een biggie taki. Eigenlijk een minister no abia baka no capabel genoeg voor beleid aan verkiezing. Tegen luku de slordige fouten die maken na verkiezingen. En ik kan toch liever uitslag jujange no. Op een gegeven moment de mij stop aan informatie, aan toevoer voor informatie, go naar burgerij. Aan toevoer voor informatie, go naar media voor informeer you. En dat ja kan, zei de mij doe dat hij want. Alla de procesverbaal meke kabato. Alla de stembureau. Ik kan begrijpen dat je kan de bijvoorbeeld si paluini, minosabi kan de telefoon, no charge of sang of I don't know. Maar je go vanuit dat je kan de olie de nala de gebieden lichtmotor de aan. Dus abe moment dat je de maar app alla de resultaten kon en dat je ook AB voorzitter CV dat je maar dat zei je holy de informatie. Zei je holy de informatie baka. Want if de informatie komt binnen kaba binnenlandse zaken, je mag publiceren ding. Ik heb onofficiële. Dat de desa niet controleer mooi, dan we gaan naar officiële en dat ook bij komt baka voor vade kan. Voor naki stampu tapa uitslag. Easy, maar mino sabi alane zijn ja samen mitagi nee. A minister, aan ministerie beter gezegd, dat we nou denken dat je organiseert wan boom verkiezing aina sentaki de fouten die meke. Dus voor nou uno ABD, alle je vou betaki eerder taki, de maar ben potu aan tama voor lei aan verkiezing. Want dan heb je de zo toe fouten ja. Ik begrijp. Maar ja, hoe kies je verkiezingsdag am de je een leermoment dat die de komende jaren te verkiezing holy, dat de maar holy degelijke rekening aan de Saniaso en dat de Saniaso no kon als zodanig vormen. Ja, dus dat hij wel de man holy rekening aan. En ja, verlengde van Bisitolide, dan omdat je de waarnemers voor OAS aan elkaar komt, de man otamo langa sanang. Omdat de man vindt dat je de wan luku sanyete van sanyego en de wani solugu taki ala ding fase pasa die guy bijvoorbeeld luku van de maiteli aini nesete isi de mawani solugu taki de verslag ook toe voor de zanya. A verkiezingsproces de no wani taki ai de gaande ete dat de malosi komo to anya konde ya. Want volgens mij die ja 27 dagen voor de groep bij Mugwe Kaba. Ja? En de man no wani do dati. Bekijken van de man die aan dat bijna ikataki ti jou de woensdag. Ja? Dus de man kan go doen het donderdag. Dus de man kan Kaba verwerk alasan. En natuurlijk, u begrijpt dat die regering nee, ze heeft doa verzoek ja voor de man tang. Voor de waarneming wo kosa de konfudu. Zodat je internationale gemeenschap sevi de getuigen voor apisitolia. Dus een verlengde vatolia daarmee piki taki. De internationale waarnemers daar de man o tango do.
Busconde. Dan mim tak op de eerste plaats dat hij mi breedte aan a Busconde. Omdat Uga stembus dan no mi abien zegt aba den districten van binnenland. Je hebt Marowijnen, Sipaluni, Brokopondo. Dan was die van stem eigenlijk apisitoli di muan takite iluku 2015. Dan ibe wan zetel verdeling aina binnenland Brokopondo Sipaliwini. Committee ja Marowijnen. Dan ape ibe abi. Dan mi wan takaba de partijen voor a binnenland. Dan ibe abi aini Sipaliwini pe bebe abi wan zetel. Ibe abi abob. Die be abi voorzetel. En NDP be abi 5 voor de zetel aan binnenland. Dat ja na 2015 toli megi. En ja zo wie taki umukwa wang dat die be de a preki jube preki ibide ja tak Busconde mukwa wang. En hij ja verkiezen ja tenminste na onofficiële uitslag die we abiteken no. Dan voor a binnenland dat beb abi toezetel. Abob abi 5 en NDP vinden die voor de zetel, ja. En daarom mek hem taki dat we mek een boen stap vooruit. Omdat pio mu go, mi weet dat altijd taki. Sang anaude efu de Busconde partij samen om behal ala de zetel voor binnenland. Omdat dat zetel na apia politieke kracht de. Tenminste na apia begin apia fundament vinden. En hoe zoit aki, hoe meke boen stappen vooruit. Omdat we de A5 de Busconde partij in 2015. En de onofficiële berichten, informatie die kwam door. Dat zitten we nu op 7. En eigenlijk een uitdaging moet de. En dat jij begin. Meke ook begin met hem voeden. Dat jij in 2025. En moet de 10 zetel. Je gaat de binnenland. A de partijen die abiden route aan binnenland. Maar dus heb je allemaal de man gooi de partij open. Maar anyanya actief asani. Inoman kocha ati want dat next night functioneer. Easy. Dus binnenland dena atifu abob zo el beb. Dus solu kweke Busconde maar en afrant hoort to den ajawi tapu. Daarom meke omema ben neem mi kwalijk. Temia taki a 2020 ja u ben stem die abob wang. Masal. Mine nemen de sama kwalijk die stem die beb. Nee, absoluut niet. Maar oproep bij de omdat so you kaki die a wan pesi ooit. Maar mi breedte anga de stappen die meke vooruit. Ik heb van mi gia vergelijken ja. Taki a in 2015 daarna 5 zetels voor binnenland die bij de Busconde partij. Maar in 2020 ja teken de berichten, de informatie die we hebben naar Sebi Sutu de Busconde partij. En mi breed aan dat wat ik heb bouwen zwaarde ik kon opgaan dat ik nou wie moet ondersteunen hoe ze voor abia kakiti voor abia power atanga en ja politiek. En een zetel die hebben na krakti die hebben. Dus daarom de ai bigi fu meke o servi bowes de wan di no de bowes sete de wan di no sabete de wan di no fusta sani ete dat you bigi overtuiging efu bigi no mi de zeker taki tefu 2000 chawa dat inderdaad het zij na abapanga beb de fusta de servi kabafu kona wang want dat die me bibi me geloof dat die ook toe. Dan mahal de 10 zetel a binnenland. Maar hij begint tide. Amofu de we meke en tide taki. Ala wi owo konen. De wandi no kaba fusta bosko. Bu meke de fustain. Meke de fusta bosko bude. Maar u meke goede stappen vooruit. Dat hij me feliciteer Busconde. Ja, me feliciteer u. Dat je make goede stappen vooruit.
Want ik van taki dat toevoer de zetels de abeb 5 voor den ja abob. En dat boom. Alasan nou gewoon lezen maar in 2025 a uitdaging dit taki de 10 zetels van binnenland moet gaan aan de binnenland partijen. En eigenlijk meer hoop dat je in 2025 is door minafibi futaki aba beb aan een abob. Maar wabi futaki one partij aba one partij jo vertegenwoordig busukonde. Me hoop dat je door naar niveau de. Omdat dat zoiets dat je kan. Even inderdaad, hoe bewoko samen. Even inderdaad, de politieke leiders bevinden de sevi. Dat bijna, me abe dat je niet eens aba sebi. Kan de negen sevi. Is het? Maar om abe durf, voor de piki Quincy, voor de piki mandi die de, dat je poti jawanse. Ko begrijp ook toe dat je na te wo vorm wa eenheid, te wo tapu tanga ne wo bereik aga resultaat you wani bereik. Maar mi no de ontevreden, mi pisi, mi feliciteer buskonde, omdat u zoiets dat je man en wani. En dit is alla sai pube, alla sai you wani, en je woko gone duidelijk. Ne meke, me dagu uit, me roepu op, dat je 2025 we gogi alles abusi konde. En een opdracht de gwa de leiders ook toe. No kan de allemaal ede na pakisei fa fu solugutaki i kisha juiste informatie. I vind ja juiste informatie aba verdeling. Maar baka dati umuluku awoko fa woko mu woko dat u woko samen. Want busi konde no moet de langer verdeeld. En zeker ook toe de tapiki partijen die bij opoko ja bi VVD, ja bi SDU, zo toe o aan de mo. Ja VVD, SDU dat ja doe van maar voor Waterberg. Ade dat die no? Easy. Dat de man hem zoeken de passie voor sluit de aan voor ondersteunen woken ook toe. En natuurlijk een oproep de naar de taalleiders ook toe. Dat je dem betrekt de man. En dan ja betrekt die jou betrekt de man. De man zegt moet stel de zegt open voor wanneer doa woko samen. Bika zama kai you mai je wani meke sani dan anai woko toe. Maar daarom ik dat de moment de do dat mi egio oproep mi roep you op en samen we make a mofu fa umu potja stem fu ka fende mo bigi fu ka fenya power mo bigi. Want mi beta kien kaba fo sha verkiezen do taki so sama akataka begrijpen en ik begrijp san. Maar na so kali u elasi na apisi de to te iwa wani go terwel aka kitino jape. Mau breiti ik heb fout taki a tussenuitslag even hoe mag kan en zo en a fasie van buskonde stem. Ja? Zeker en ja binnenland. Natuurlijk foto ja zo begrijp abo pabu asita la paramaribo. Ja? Ai ni wani ka de bewoko samen nga PL o ano duidelijke te efu na a kandidaat voor Abob Kwainise of na kandidaat voor PL. Maar natuurlijk a samenwerking voor de mande bij de tapu aan tabasis. Taki de man solo gutaki a zetel de behoud. Aini wanika of tenminste de man ikataki zo taki de puan zetel la NDP ana. En wat dat betreft, a lukt de man. En dat is een strategie. Dat is een toli jube gia aba Abob. Taki a leider a bien visie a go make een huiswerk samen aan een team. En als zomaar wie zegt ja kind dat je unetek is aan klakkeloos over. En hoe ziet dat je bij woko en je ziet dat je woko inderdaad. Tegen de para ook toen na zelfde samenwerking voor Abob en PL resulteert eigenlijk dat die Abob of Abob PL combinatie de maar vind je zetel. Easy. Eigenlijk komen wij naar idem dito. De maar vind je zetel. Dus dat wat aki, you abi watanga leider, aini bigi bravo. Omdat mij steppen de lijn uit samen aan een team. En inderdaad, hoe ziet dat jou roko. En daarom ik ondersteun een leider voor jou. Daarom wie ik heb buskonde sama voor namku de inheemse de maron.
Wat je power van nodig, maar alleen jou komt bij elkaar, alleen jou tampa wan pezi nee, inderdaad, woman, vooruit zou u niet vooruit. Alleen jou tampa wan pezi wo, abia kracht. En tenminste, u zou taki amang, want mi zou jonge cijfers taki inderdaad toeschieten vooruit. Maar uitdaging dit, want u man teke ala de 10 zetels voor binnenland. En hoe man zorgt dat u kon abi wang partij inderdaad pe alaude en hoe sabi taki aan een partij ja samen de denki de pakkie se samenwerken wo fetigi de notu de belangen voor wie aini abuskonde. Maar mitaki even kort aba samenwerken kan want ade u kan go nader erop in, maar jou luku de san kaba fa samenwerken voor abo panga PL aini como weine aini wanika aini para da je ziet dat je poefrok toe. Je ziet, alla de man die bij lafu en wani wisi wat je samenwerken met hij dat de man a voorzitter voor ABOP a machine goed in. En je ziet para pe NDP bij die zetels de man lasi wang. Maar dankzij a samenwerking. Aini wani ka idem dito. Aini como weide identito. Isi? En man pure zetels precies que va de man be wanying, de man be stepelen uit de NDP ana. Maar dat in a toli fu wie ik binnenland bewoners, ik van taki kabara echt mi PC, en a fasi fa uchayu sevi, qua stemming, dat beb vindt toevoede zetels zijn ja binnenland, en ABOP tot nu toe, wat de onofficiële berichten betreft, de ABOP sleep 5 in de wacht. En dat is een mooi resultaat. Ukakayen. Voetang, piki zo na uitslag. Bikat ik nou zou je begrijpen. Even luku zo. Dat je begrijpt dat je ja, dus dan je begrijpt dat ik heb vader sanis don't know dat we hebben uitslag, tenminste de cijfers die de beschikbaar no. Dat VHP, ik ga dat de maar de gaan winnen man. En natuurlijk me feliciteer de man VHP, onofficieel, maar ja bifu feliciteer de man. Because ik heb vaak die de aini sanang, papa o miau koli. Te dei boko op 26 mei. Minoye nooitje te voor de ten die meer volksverkiezing. Taki om men kenki kong. Easy. Mino sabi sa de mamutelete. Maar ik heb ook taki kaba na meer verwerken voor de procesverbalen. En alasani. Maar ik en onvaarde dan VHP abi 20 zetels. Dus mi feliciteer Chan aan ala de tamang. Ja. NDP, de ma abi 16 zetels. Even begrijp dat die boom. En natuurlijk dat die, het betekent dat die, afvoluku soifingagi NDP. Afvoluku wijst NDP af. En mi betaken eindelijk de verschillende afleveringen voor Kintaki Yaso. Dat die op het moment dat NDP gaat terug in zetels, dat wat ik afvolg, wijs je af. En kan de mij persoonlijk zeggen, mij nog verwacht, dat ik de man bij Sakaso voeren in zetels. En zelfs de man zegt, nog bij verwachting. Maar wat de onofficiële cijfers betreft, dat de man door 16, dat wat ik de man laat 10 voor de zetels, die de man bij claim. Die de man bij holy, die de man bij nakja de boven, die takja dena man. Maar dat vaak kan dat de man laat de zetels. Want de man publiceert een boek aan 500 zoveel verworvenheden. Alhoewel, mi beleg je altijd uit, dat ik even moest doen, trek den af. Daar gaan we afhiro ta over.
Omdat omen voor de verworvenheden die de man som op. Tawa na klop. Tawa na gandi wan fu venete. Tawa na gandi wan die be begin olanga. Tawa na zomaar de man teken skivi. En tawa niet eens de man ronding af. Dus die man kan je verworvenheid. Dus maar zo heb je die dingen. Begrijp je? Zo heb je dit aan. Maar, mi denki, nummer 1, sa meka de man saka zo aini zetels na arrogantie voor een politieke partij NDP. Omdat ten natuurlijk de man a volk die you een mandaat dat nog geef je nakja bovati bi you ligeine alikita sama. A volk die een mandaat voor die leiden voor teke voortouw, maar volk nog die een mandaat via teke tawa ike figi voor toekosi. En hoe be waarschuwde ja, hoe be taigi den tapu 25 februari die de ma holia sanya waterkant. Hoe leg de ma uit taki no holy wars gides mamo. No give ma money voor ma ekona masa meeting. Omdat na you save je holy voor de gek. Ba jullie mi ka gwenya archief da mi dai de sande giu. Mi be taki de sande toch. Mi be taigi de ma ook toe taki. De man die you check op 25 februari. Na la jape kaba. Mooi nabi, want die trommel allemaal, overal, alle de uithoeken voor zijn konde. Maar ja, de man bij abi, na geloof na bibi taki, a massa die toon pe, dat de man abi afverdrievoudig voor a massa die waarschijnlijk. Maar nee, te luku van stem waka, dat de man abi na verkeerde eind. Maar zomaar, omdat inokai dwen you want sama dat tama iwanya sama understand you. Inokai taigi den sama taki omdat you ano NDP inofen de pakket en kom nog bij kijken a pakket probleem na omdat you ne da ya kone boom. Dat wat taki je dwen de sama dat sa you e abi bibi do taki a dey de sama mu understand you that you understand you. Sama donso taigi mi sama donso. No, wan sama no donso. Dus dat is nou de probleem. Meke taki. De man kelder. Aini zetel zo. A corruptieprobleem wan voor den gaan wan toe. En natuurlijk die sim de wan vingerwijzing die ibi regering jo kom. Taki ino moet meke misbruik. Ino moet corrupt. Ifinga no moet langa vi. Sabi taki ifinga langa. No go aini regering. Dat is nou een waarschuwing die we die ibi politieke partij. Want te god dape na fuwoko ja voluku fu Sunny Point. Te god dape na fuwoko ja voluku fu Yari Kaba. Te god dape na fuwoko ja voluku fu Wageningen. Te god dape na fuwoko die de sama na Libina. Dus even vinger langa tang ayu oso. Je meke mi take ke press. Isi je god dape fuwoko ja volk. Maar corruptie is een probleem. Die doet aan regering de das om. En verdelen aan hersenen, waar reden ook toe. Mikaya arrogantie kaba. Sama no man takya nga de man. Na wie abi 26 zetel de nakya de boven big. Nee, imo abi sakafasi. Omdat dat is sama potide. Imo abi opo yesi fu ye ook toe. Bika so men sani. Uka kayo men sani kon. Di de sama van oppositie chai kwa fesi. Di koni manya konde chai kwa fesi. Prema leg uit. Tak ya san de no bun so dwen so. Maar nono de manai aliki sama. Omdat. Gewoon omdat. De man abi 26 zetels. De manai aliki sama. En dan ga je dit krijgen. Dan natuurlijk de man tapa buku ola voor you. Taki de sama callie you. Maar eigenlijk de sama no callie you. Na you callie you sevi. Want je wist dat je arrogant was. Isabi taki arrogant. Isabi taki ne taki anga de sama. Je doet sai wani. Je doet eigen belang. Je doet partij belang. En eigenlijk de sama no callie you. Na you callie you sevi.
Dus van NDP, de ma kelder een zetel, naar de ma colli den CV. Nee, de man colli den CV toch? En sama dwang aan de man. Want je had alles. Wat had je niet? Sang NDP-regering no bij Abi. Voelegt die de noden van volk. Voor de eerlijk tegenover het volk. Voor pak de corruptiezaken aan. Tuurlijk wacht hij de officiële uitslagen. Helemaal. Ik ben het helemaal eens. Wacht hij de officiële uitslagen. Maar zoals het nu eruit ziet, dat de massacre gaat 10 zetels. En dat is niet makkelijk in een verkiezing. Dat is wat ik zeg. Maar wijs je af. Akonde wijs je af. If de man put 10 zetels aan je Anna. De man wijs je af. En even min taget tapisi. Na zo je ziet de san hè. Terwijl ieders doen aan toe aantal peilingen. Als ik het goed heb, ik weet niet of de man start in 2019 kaba. Ja, ik denk in 2019 de man bij doen aan zandba. Maar de man altijd wisi was in een peiling voor ieders. Maar de look wat laatste peiling die ieders tjai kon. Dat hij klop ik een bus. Maar de man bij wisi was een peiling. En dan precies dat hij. Ibi sani bijdrage die wansa matjai kon. De man is jeke lau zani. Terwijl abe de wan waarschuwing. Terwijl abe de wansani die man bem go woko ning als partij. Maar nee. Want de man hij teke san serieus toch. Maar je ziet dat het uitkomt. Even je look de tussen uitslag ja. Maar ja, belangrijk de massacre 10 zetels. 10 zetels. Dat want aki. Akonde wijs NDP af. Abab. Denk nou, even luku samen, koutrek den samen aan PL, dat de komt op 9 zetels totaal. Ja. En dat die awang vooruitgang, tenminste voor bigi luku vanuit Abob Sewawang. Ja. Want de half 5 en die bedaland ik fout taki. Dat na sade abikaba. No. Paramaribo de halwang. En dan yabi kamoeine wanika paraite. De resultaten moeten zo fini even naar vertegenwoordiger voor ABOP. Ik weet niet of niet. Maar belangrijk, ABOP boekboer resultaat. Ja, dat want ik afvoluku abia vertrouwen aan ABOP. Afoluku abia vertrouwen aan VHP. Want de gide moest toe dan sadebe abi. Je begrijpt? En daarnaast heb je NPS ook toe die gro. De ma hebben voorzetels die de ma vinden. Ja. En ook toe, je hebt een politieke partij BEP. En BEP eigenlijk tant op een toezetel. Ik had het andersom, de ma winnie als zetel voor de terug. Als je niet brokopondo, kan je ook zo redeneren. En dat is wat moest niet, omdat mi ben de mi taki altijd daarom mi ben wan bereik als Sabina, maar jammer genoeg aan manier teken mijn telefoon. Kan je mij CBT of kan je maar bezig, I don't know. Ja. Maar dan de man tanda pa toezetel. En misschien dat je inderdaad als Sabina woko tanga. Want mi betekent toe dat je woko tanga voor kon terug als voorzitter. Niet alleen, maar zeker van de chai apartheid kom baka na niveau PABD. Maar ja, je taki is stabiliseer. Je go achteruit, je go vooruit. Kan dit dat nou een boom fundament voor leg voor go eini ata verkiezing. Dus dat op zich is niet een groot probleem. Maar belangrijk, de man vinden toestoe. Wabro kopondo en wang eini sipali wini. Dus dat is een tussenuitslag voor nu. Natuurlijk de verhalen voor taki sanika kenjete. Mino sabi sanka kenjete. Mina zo'n geloof in taki sanika kenjete. En zeker zodanig taki. Feit taki NDP ook wat 23 zetels. De verhalen samen je. Nee, ik weet niet. Die na de taki wonder no komot wa gewoon tapete. Nou, de ai lukusani.
Maar, ik vou sabia que vago en die dan. Voer nou verschil, of voer nou kengina, sang de cijfers die wabia, via P20, NDP 16, ABOP PL9, NPS 4 en de politieke partij BEP 2. Je ziet? Dus na una isi sanyo kengi ya somo. Wata ma misi kaba ma no anta kanga ma venta kisa no officiële maar libi me blauw. Je begrijpt? Dus we moeten nog zien dat je officieel is dat kanga misi kaba. Want dat we bellen ja officieel. Dat is geen probleem. Kou uyesang akoller ja etaki leg neer 485871 en natuurlijk je ta app wie je zendt u een bericht ook toe op 8788547. Kinta kan bagili live. Faigo. Ja, Faigo, alas aan boom. Ja toch. We arki of Gili. Hallo man, misschien shoot me vier boom. Echt. Maar fa do 4 boom zo. Oh, dat misschien dat gewoon trasano op tak no toch. Am me fi dat gewoon trasano guai no brada. Toch, me fi dat gewoon tra 20 o wai. Maar de bataki alasan no officiële dit toch. Ja, maar me firen ba. Awan san na mo begi. Begi taki voor de man no gua fi. Wat is fi de man go dabe. De man wan story na money dabe. De man go schijn de man na money dabe. En dabe me frede. Maar zei de man gua fi 2015 de man op de go toch? De man op de go dus dan. Nee, dat met alki bu me taki no home tak de man gua fi. Voor Tommy dan? Ja. Dat me hoop dat de man om gaf fi omdat hij en de man gaf fi. Dan me frede wel. Want dat ben ik dat ben ik money otaki. Ik grap hem de top. Nee, maar me go vanuit, je hebt BEP, je hebt NDP, de man kan ondersteunen, want me bedoel, uiteindelijk kan je go omstraan naar nou toch, de man, laat ze verkiezing. Maar jij nou, even arkira, FVAP op 20, ABOP op CB, FBS op 4. Dat is mooi uit moro. Ja, maar je go abra kiezen voor president, vicepresident, zei je dat toch? Maar ja toch, maar dat met dat je dat. Me bedoel, kijk, één, akondere deen een bepaalde crisissituatie. Twee, NDP is verliezer, de wijs de maar af, dus minus afzijde de maar moet doen qua VVV. En mine verwacht en de man. Dat me arkibusa met taki. Dat me arkibusa met taki, mino hoop akonsofara. Ja, mine hoop en toe en bijna mine chance strevi. Dus dat was aan me bedoel. Dat me lagi uit taki, mino hoop akonsofara, maar mocht je allemaal konsofara, dan me vrede wel. Ik heb hem dit toch. Ai, me firi. Want dat ben money otaki. Ja. En is een fasonsmade money kan draaien dan, maar meer taki, de begin maar ze arki no, mocht je am konsofara, brada. Hoe nog stem die we maar chala konden go put you een probleem baka. Me begi de man. Koosje wan trouwinti, ko vier boenen nou serefi. Ja, ko lukusa Amerikaan doen want kijk, fini chambes don ubeshi. Ko tak bosje bes don ubeshi. Fini chambes don ubeshi. No bautas don ushi. Dus ko lukusa Amerikaan doen ju unu. Ko lukusa man kan do gine get up chi fu unu. Ik ga video sabrensi doen. Ik ga video sabrensi taki toch? Dan vraag ik samen toch? Samen ik ga video. Soort van. Wa tak nga brensi wa vrouw. Tak me na brensi. Gaat hij met de NDP werken? Eerst ga brensi taki toch? Samen. Me begi. Ja man. En mi loben. Nee, maar Lugu, mi event taki. Ama taki om me lees ik bij, ik weet niet waarom die vraag nog relevant is. Ja, maar ik zeg vast zoals maar dit toch. En dan met mijn beggie, bij hier, bij vanaf Astio voor jou, Asaga voor jou, met begga man. Toch, maar takken dat voor je ombreusie, papa breusie. Bigi bravo, met beggie. Nog voor raad doen nu. Nog voor raad afvallen. Nog zo dat voor draai bakken you. Met begga man. Ja, ik ben ati met tak gomita man. No go voor raad unu. Met beggie. If you tak in no go. Le begi. Okay. En met Archie. Abuntai. I love you.
Yes. Oké, dat bij de Tyson. Amang Takentori. Dus dat Takentori van samenwerking. Takentori van samenwerking. En dan, hoe ik hem van wij? Hoe de 9 over 2. En een probleem. Hoe dan bel me tapa 878857. Daar kan je wel appen en een bericht sturen. Ik bedoel sms. Eenmaal aan mij tak atoli voor je dus cholo kwa atoli voor uitslag. En man tak ja ba VV aan de stand. VAP heb 20 zetels. Dus no de mams doen. Van de man formeren aan de regering. Eigenlijk gimme aan moeilijk. Gimme aan moeilijk voor formeren aan de regering. Omdat je daar zo roep op tegen de oppositionele partijen. De man setting. De man tak aan de CV en hoe ziet dat de man taki. De man trade of de man ook samen lukken van de man zet anti-platform, fraude-platform de man ook samen zetten. Dus, give me, als dat niet nog tanga. En moeilijk natuurlijk, de man goes don tagi fa, hoe zet je ook, fa wo paatja ook. Ik heb politieke partijen, zo de politieke verantwoordelijkheid, je hebt binnen een regering. Dus dat is de maar giwi are overduidelijk en dat in een sang afvallig wani. No wat ta wani mu geschiet aan niet sanang. A wani voor volk nadat die VHP en we ook samen aan een ABPL committee MPS. Dat in een wani voor volk. En natuurlijk ta mij taki en mi zijn even taking voor si mi go door maar duur voor. Kijk, if het mogelijk en bravo kennende, omdat we tak hebben samenwerken, we tak hebben eenheid voor Buskonde, is het niet gek voor Akaide man voor BEP, voor bekijk een mogelijkheid voor we ook samen die ondersteunen aan de regering. Dat is niet gek. Natuurlijk, uno sabi van de man voor BEP is. Maar ik heb voluku, omdat u betaken, taki nou een probleem. De man of de sefi gomitja verkiezing, maar baka verkiezing, ook al luku. Saka de vaka de. En asamu arke mine, taki fugwa in de regering wawang. In sabi taki we denki mo farale je geval taki 2025 wabi wa mo gaan taak voor vervul. En dat is een taak dat je solubu op de eerste plaats dat je fundament en je binnenland dat de zetels hoe kiezen dan voor een politieke kracht voor wie komen bigi. En even kan poebei voor luku wat mogelijke samenwerking dan abesaboom. En natuurlijk men roep op taki anafu moliki asanya taki ese kasani en bravo kennende dat mi no denki taki am de wan probleem fu aya de man fare mai denki about eventuele samenwerking vanuit een vertrekpunt de taki abob anga bep etampa wan pesi fu samen de mangos do tafa anga MPS anga VAP fu taki luku na widea. Abo panga bep abala say na wan taki we taki. Mino si wa probleem ne. En moet kunnen omdat wabi wa mo gaan paki say wabi wa mo gaan fisi en hij go aba bep mu konfu fende disi da janga dat hij go aba a groter plaatje. Asoy taki buskone gi abob na leiden kaba en tede gi a leiden. Bravo ik een leider omdat dat tonen leiderschap kaba, tonen visie kaba. Usi aini a strategie en ja denk je samenwerking aan een PSA lever ding op. En mi sap dat je bien een visie aan je denki. Voor a bundeling van binnenland, vakakiti voor a binnenland kong awan PSI. En daarom me roep op dat je mocht het zover komen. En in principe am kon zo vara. Dat de vinden ze even abob aan bep voor go sido samen eke bala aan tafel
Fu luku fa u ka gi invulling na wilf die afvallig gi. VAP, ABOP, NPS, PL. I knew bakaide dat we abi ook toe, taki wabi, wansamo werken die moet resulteer aini, taki we eke buskone sama tampa wan PC in 2025. Dus me vertrouw erop, dat doe sabi bravo toch. En ik kan een leider in hij sluit no asama uit. Ik kan een leider, you, ik put you kan kitty uit, you achterban. Ik kan een leider, je wanneer voor chai, you achterban go mee. En bravo, asoy dat je een leider. En dan je baby dat je een moment jodo, dat je mag vinden de CV, ABOP en ABEP. En dan vinden die de vinden de CV, na vinden die de vinden de CV, dat je lobby de no mubo komo. Meke u go terug na fosi lobby, a lobby fu a combinatie. Meke ibi buskone sama fi PC baka. Maar meke u probera pogingen fu solo gutaki utampa wan PC. Maar natuurlijk un bekijk sa mogelijk. Die zijn aan sa bagi de taki. En u sabi taki, en je vam taki kaba. Taki, bravo. Amande, ik een leider van Busikonde. Vandaag aan de dag. En je hebt voor gamma credit. En dan je verwacht dat je de bala voor wie abeb. Dat je maar ondersteunen leider ja zo ook toe. En dat je nou roep voor Abenaland ook toe. Dat je nou roep voor Abenaland aan de tafasi. Ara zomaar met dat je nou angi voor de samana. Angi voor wie. Ik heb buskone en heemse anga maron. Voor verstevige positie voor a Beneland. Voor verstevige roep. Voor meke a roep van Beneland komo tanga. En daarom me roep op. En dan afu dat ik na bravo na momu. Sene kai de mafu beb toe. U servi mag oppo. Dat we ondersteunen. Maar natuurlijk hoef ik einde. Maar we bibi tagi amukon. Omdat maar we mogen gaan pakken ze de nemen. Hij go alleen en hij stop na guaini regering daar kaba. Maar pakken ze die nemen. Bika ontwikkelen voor het binnenland. A de mooie ke teke 2025. A de mooie ke guaini regering azo. Je begrijpt. Dus we gaan vanuit, het is aan de officieel dat u kan vinden, moordduidelijkheid, aber ding sande. Maar een coalitie die afvolukuwani, nou een coalitie op de eerste plaats voor VAP, ABOP, NPS, ABOP, PL, NPS. Dat is een coalitie. En natuurlijk de Maikotapu, 20 plus 9 is 29 plus 4 is 33. Koko vanuit Taki, Beb, Janja Bototo, zij aan zij aan de ABOP, u kwam wan PC, u vorm een eenheid, dan vrij, af vicepresident en president kiezen in de Nationale Assemblée. En natuurlijk kan PDS doen aan tafel op de kandidaten, epoti, en dat is stem. Mocht het zijn, Taki, vanuit deze cijfers, Taki, de man dan gewoon tapa a 33. Dan je verwacht gewoon dat de man voor Beb zowel NDP dat de mij ondersteunt de winnende partijen, die potie de kandidaten, dat de man hij kwam partijen, de man is zo'n nationaal gedragvoeding. Ik heb van de man taki altijd dat de man hij ondersteunt, want afvallig stem je weg, kaba afvallig no wani, daarom ben ik mi be taki anya opmerken voor tai jaman bel taki mi ne verwacht voor NDP gewoon Nationale Democratische Partij taki de mau doen voor gwa VVV. Ik verwacht het niet van ze. Mina ik verwacht de man, want die mannen zijn verliezers. Is ie? Ilasi kaba afvalok no wani you. Dus daarom dat ik vi chain gwa VVV dat adi wanyogi anga volukuya.
Eigenlijk voor de man die president en vice-president kandidaat ook toe. Na die de man wanneer gianga volukuya. Maar ik heb echt de nationalisten. Dan je verwacht dat je de man ondersteunt. De kandidaten voor de oppositionele partijen nu. Die mogelijk vormen aan regering. En de man ondersteunt de man gewoon. Give de man een kans. Ik heb de man een kans in 2015. Dus eigenlijk die me helemaal niet meer boven met een PCD. Helemaal niet. Want voor een nationale democratische partij kan ik niks anders verwachten dat de man ondersteunt en wil voor een volk. Want bij de man die ABO PLD, bij de man die VAPD, bij de man die MPSD, papa na wil voor volk jape. Nee jape. Dus meneer verwacht VVV taki. Helemaal niet. Mim gona gesprek voor Bravo. Maar ik heb transmet dat zijn niet aan begin kabataki. Moet stop aan gaan voor. VAP wini da Hindustani auto president da we pina nya konde ya. We pina jube pina na Hindustani da na de president no. Huh? Nee, we moeten ophouden. We moeten één keer ophouden. Rehabilitatie maar je hebt de keer dat je Fubuskone sama dat tong na bandeloosheid of wat de kayasani. Geen regels en ja, jullie moeten ophouden. Allemaal kan overtreden wet. De do bagili as even kan overtreden wet. De regels die jij kon gelden die allemaal. En no one sama e go arregeren voor kopina wan sama. Daarom mek ik een roep eke buskone sama eke baka man. Taki je vindt taki sama o kopina yang disi dati. Nee, is niet correct. Wasara ma bika baka man jij niet VAP ook tuto. Dus me vindt taki un hou op aan de zande. Utaki kaba. A partij VAP kies gelegenheid. Ik was Surinaamse partij. Aan de meeste zetels. En naar alle waarschijnlijkheid bijna meer taki zeker een presidentskandidaat komt op AP. En dat die na next te maken aan een noanki opina aan die zidati. Mi e bibi taki balans de einde mogelijke regering die kan vormen. Maar denk je, en taki bijvoorbeeld, als aan die taki vaak aan den toe, wie is even sama biowani, maar even Bravo de einde aan regering. Even Rusland de einde aan regering, bij wijze van praten hoor. Je denk je dat je dat de mogelijk? Nou toch? Kom nog bij kijken, eerlijk gezegd, loop zelf aan je partij VAP baka man. Dus desan de anosan voor het taki. Voor je verspreid godo. Meer vindt dat je weer verziek aan samenleving aan de opmerking aan de sandiwe taki. Je toch want jullie en denken zo dat even des ma potu aan baka man je denken zo no. Dat zou het aan sama moet denken. Nee, daarom ik je hou op aan de zo te denken de. Alama sana ma bikatja okasjo do voor wan baka man of weet ik veel teke ba. Ik heb al wanneer. Dan moet het geen probleem zijn. Belangrijk, wij zijn Surinamers. Daarom moet ik iemand nemen deel naar verkiezing. En even aan kiezen wat moet mandaat voor de president, dan is er niks en nogmaals niks fout eraan. Dan moeten we samenwerken als één volk. Voor zorgen dat aki akone voor wie verbeteren. Voor zorgen dat aki akone voor go vooruit. Voor zorgen dat aki akone stabiliseren. Dat allemaal kan geen strati. Dat de mafta men gaat passie kasi de strati. Dat de man voor wint die wij rang hoe de man kasi de strati. Dat je feti. Want we pe voetbal. Mina rahimal me go pe voetbal to. En rahimal hoe zal ik een buurt die overwegend in Hindustan de. Men ga de mij pe bal toe do. Dus u moet hou op aan de zo toe opmerken. U moet hou op aan de zo toe denken. Laten we als Surinamers werken. En hoe die ibi maar gelegenheid.
En hoe libi oprecht ik heb een grondwet voor whisky. Die grondwet voor wie discrimineer. Een grondwet voor wie ik ibi maar de kansen op die alamang. Dus meke u ondersteunen zevi. En begi gadu inderdaad taki alasani go boom. Pe wan man e wani go krong. I mag voet spreken me aan. Dat je maar hoor je rechte pad. Maar na de soort op en aanmerken die we maken aba Hindustanen en weet ik veel. Die dingen zijn echt rommels. Dus hoef ik er eens aan de. VAP na a grootste winnaar. En de man mag dragen a presidentskandidaat voor. Ja? En daarna zie je de taalpartijen. ABO, PL, NPS. En dat is een mooie balans. Ik ga me daar heel kort mee te gaan bravo die mating. Een kleine 2 minuten. Dan moet ik hier en dan eventueel ook al aan toe berichten even. Terwijl je dan bericht met op 8788547. Je dan bericht me. Ja. 8788547. Heel kort met elkaar bigir bravo. Tidia moment samen bellen maar een beetje nes. Dan moet ik heel kort aan me. Dus dan we go alikidati even. Ja, alles aan de NPC. Ja, bigir bravo kind. Dat kan bagili. Vaigo. Alles aan die boom. Janga no de ukataki ay go safi. De onofficiële uitslag, dit zo een beetje kabazaya na uw eerste reactie. Nou, ik heb dit zo helemaal aan het moment ik aan de komst op sam precies hoe de, dan pas ik dat ik van wanneer, maar no je 7, je 9, dan ik kan het niet primo, zomaar een baby. Maar jij niet net van situatie, Jappe? Ja, situatie onder controle. Oké, maar zijn want tagi achterban no begrijp dat je dat zijn de officiële thema. Taki gomiti de sama even ke de sama fustan san de gaande. Dus no sam want taki afo spacing one gides magantang ya pas pare wo ko nga abop. Vooral des manja binnenland afas pare stem dat was taki ye ai salibung. De foto's even die stem ju giden gantangi ala sei. Maar we kwamen het in een formele segment voor partij, hoe dat ging allemaal. Maar ja, voor ik zo'n kans nu naar de radio dat ik ga tangen, ik begin te gaan tangen alvast. Als je nou tak ja, ik ga tangen even uit. Maar mijn breedte dat die vooral de moest gewoon even maar in die stem, mijn voorstel dat je stem ja, de ingi bala dat die na mogi no de stem je voeren. Zeng, dan ook die gaan tangen naar PCB voor alles maar op die gaan tangen. Maar we kwaliteit formeel, dat is de live, de kwaliteit de stakje met de Oké, nee dan, poti gaan tangen ja positie nee taki zijn ja officiële te bika tja de officiële dan pas ik taki aba afasa o werken osido. Ja. Bueno, dat is wat. Oké, nee dan utaki gaan tangen dat succes ape mo fawe. Ja, heel kort, utakanga bigi bravo, ye, amagi antakya no mango en al zodanig ete, tapu tasani. En dat we begrijp. Want dat, kataki je go seli visi, dan ino kaba fustaite zo tu visi kisi. Maar je baya sta taki je seli visi. Nee to, ya bi fo luko taki, ya bi wapa, ya bi pataka, dat je go seli da je bali wala pa pataka, wala pa pataka, wala pa pataka. Ja to. Dus dat we begrijpen best wel. Daarom belangrijk dat de officiële resultaten komen. En dan de partijen kan domo rustig voor zitten tori. Maar ik heb van Bigi Bravo aan dat gigantangi tedo na la samadi stem onder andere in politieke partij. Ik heb van taki met eerder dat partij dat je bij meke moeite voor takken aan Ronnie Asabina ook toe. Maar bij neem je telefoon op. O meke moeite voor dat je André Misikaba voor NDP ook toe. Maar in dat tijd weet dat je wani reageren. Wani reageer pas te sani officieel. Dus no man taki bagili na bravo wawa teke bel. Nee, mitayu
Mi probeer voetbal dit aan mama, no lukt. Dus daarom ino je de man. Dus adati ude, maar ugi antaki de oppositionele partij, de winnaars, ademan musetja regering. Ta fasi no de, ta va no de. Na de man nasang afolo kwani en de man zit in VAP, abo PL, NPS en ainiwi denki. Eke kintaki ke buskonde utaki taki abob mag teke bep mee ainiwang gesprek voor luku eventueel even a samenwerking kan start vanaf nu en a samenwerking de amu de wan samenwerking voor gwaini regering wawang maar de wan samenwerking die de gebaseerd tapu a denki di wi abieke buskonde fu kona wang a denki di wi abieke buskonde fu solugu taki aini 2025 taki ala de sidel dat die wabia kakiti gi asting fu busikonde dus natuurlijk wie bibi taki dati kan kon ade mogelijk maar ala sama moestenen sevi open fu chai ariso tatiaso kwaini se Meka ulu kwatu berichten, we zitten op 2:30. 87884547. Ko luku. Kintaya bagili udete 99.7 ala de yu de mondete ke feda. We starten aan yu bakadina. Goedemiddag bagili. Fristeri na nga abof voor aantal behandelzetels, vooral na nga bijdrage. Toe feliciteren, ala sama. Dus, ja. Bagili mi hopa grondrechten tori seti no yere. Ja, dat die me go automatisch ervan uit. Dat die amu zitten. Zeker af feit dat ik de eini concept na Nationale Assemblée dan. Mi abi vertrouwen aini taki na wan voor de belangrijk tori die de mam teke voor potja agenda voor behandel po. Merci. Ja, we begrijpen hoe SNS aan je feliciteer me, maar mi denk je feliciteer sanan konde feliciteer bus konde de sama die want teken ook toe dat gebied de maar ja nou hij feliciteer me maar I don't know. Eu não tá aqui me brel tá aqui me tá eu vanava begin tá aqui a brel boko di manting de feneta ka anomoiso anga mi boko tiki brel ma boko di manting en mino mantana mino ko presenteren aqui tá aqui dus ik had geen keus. Bagili gefeliciteerd mi brada. Ik kan feliciteer mi toe mina NPS para a.k.a. Soko. Nou, gefeliciteerd en zeker ook als Surinamer. Me bedoel alamang wani verandering aanya konde ya. En mi denk dat afeit dat je make a stap go na verandering. Dat mag feliciteren hoe zevi. En bakade de ya dan gaan we serious business doen. En dat ina serious taki de no to fui. Die wie abi bibi taki a regering die mu kon o kengi ding da wo taki abade taki de bika una osi dompi ma wa bifugi aandacht na de tolide en wota informeri daarom kin taki na itapu kin taki na stop ja regering kon a regering mu man taki nga yu vanuit via kin taki ook toe a regering me ma informeri via kin taki ook toe bika yaye aliki en we gia informatie ke vade. Sama no me kokoli we taigi yo me so tu sani no me aliki. Ja so akinda ki wo gide zuiver aan a juiste zan. O kisi trainen boom fu de mufufu atendi we turven met name abo panga VAP de ta parteko actie unsa we do. Dus disi wie be voorkomt dus fraude no man. Oké.
Bagli, goedemiddag. Jullie worden gefeliciteerd. Ik ben van NPS Para en ik heb graag een samenwerking tussen VAP, ABOP en NPS. Laat NDP inpakken en naar huis gaan. We zijn al moe van ze. Ja, dus NDP, ik bedoel van... Ana kwestie voor taki, degi of zo. Maar afvallig wijzie, als je van 26 naar 16 zetels gaat, dan ben je echt afgewezen. En inderdaad, de VAP, ABOP, NPS, de man abi een mandaat van volk voor regeer. En daarmee denk ik dat je de man kiest al aan ruimte. En occasie voor doapisi ook wel. Vormen jullie 3, VAP, ABOP en NPS, een regering. Ik ben zo blij dat het zo is afgelopen, want afvolk weer. Middag Bagli, VAP, zou u een mooi voorbeeld van eenheid kan doen. Blessie giu nanga a eenheidsbeweging, nanga a presentatie sang u demonstreer. Waardoor het e mau go. Abop beb anga ala den taal vanaf nou u bundel. A bundel in mukong, zodat wij allen samen kunnen werken. En wat moet vergeten, meke un holy un leider. Hey, take you big up. Ja, dus dat in a toli dim taki. En I begin no. En middag bravo. Als je zegt, ik ben een leider. En natuurlijk, jij verwacht nog wat aan voor een leider. Alleen je wie is een veti, maar je leider kon. Dan ama ik kon voor zo'n rust. Ama ik kon voor zo'n dat ik kon woko samen. En dan woko samen met dat ik amu baseer tapu guaini regering. Maar amu gaan denken in baka. Daarom make me taki. So dat mis even de alet. Ja mi taki. Ja verkiezen qua samenwerken tussen Bepang en Abop no leuk. Mi taki make u stemmen wan pesi zoveel mogelijk dat de kaki te tanga fu kamo bigi. Isi, luku fasi pali wini jape. Te luku de cijfers, iluku brokobondo idem dito. De akans bigi taki. Abop en Bep de we halala de die zetels. Efu de bewoko samen. Akans bigi. Kan de een beetje verschil bij dat kan de NDP bevinden. Maar a kans de dat ik door dat de ook samen dat moet samen bij ondersteunen eenheid. Easy. Dus dat in aan zou taki en a kans don a die dope no bemachtig. Ik heb buskonde partij ik heb fundament a buskonde daar sebi voor de 10 zetels aan binnenland wabi. Dus den die de amoluk dat jij in 2025 haal ding. Maar hij begint vanaf nu. Natuurlijk alle ruimte egi dat de leiders, de politieke partijen, de man kon voestaan duidelijk staan naar de cijfers, staan de haal na verkiezing. En daarna vanuit daar dan de man kan luku een mogelijke samenwerking tussen BEP en ABOP. Bagli, je moet onderschatten bijdragen aan je lever naar het programma Kintaki Abigi. Daarom een felicitatie en congio aan totale Surinaamse bevolking. Ja, nou. My king. Bagli, anesmide, tede kabateli toch, de wo kon adose we ofonde NDP sama mars. Nee, absoluut niet. Eigenlijk miabem leisa bericht, ja, zo zeg ik. Maar aan de sande. Asani avans verkiezing go en a volk wijs NDP af en daarom te ala sani teli mooi a resultaat de binnen dan ik balang als je zegt van NDP jape wisha oppositie jode maar de moet leveren de constructieve bijdrage ook toe naar de regering. De moet volk a regering kritisch. Dat ina doela na tasani maar a leiding jij niet aan futasa maar die moet kwanga fris denki die moet kwanga tasani fu lei a volk abi PC baka dat is simpel maar alla wina asana man de NDP maar zegt moet leveren wan boom bijdragen dat je kon de go boom de tenje kon door voor de kritisch voor volk aan regeren onder andere in je parlement maar zeker ook door de coalitieleden die mogelijk komen uit de oppositionele partij die moet de kritisch naar regeren toe. Niet omdat de nom kodwa service aan die NDP bedoel. Dat je een beetje tijd denkt. De man de kritisch omdat hij go aba volukuya. En is nou precies zo wijs de af. Maar de man de kritisch, de begeleide regering kritisch, dat hij tama mi aan hij kan bij een PCD. Daarover hij go.
Goedemiddag Bagli, if de man Jano scherp, de man of fraudeer je, because de man no wani komoto na machti. De man wani do 18 zetels namo. Fu kan go na VVV. Fu kiezen a president en a vice-president. En dat is ook een probleem. Because begi, no. Na fu staba kapsi. Maar mi taki kaba, wisi NDP wani kiesete wan zetel. Wisi de wan kiesete 2 zetel. If de mannen ondersteunen de kandidaten voor de oppositionele partij, dan zijn die mannen geen nationalisten. Want de man lassie. Als je van 26 naar 17 of 18 gaat, je lassie. Dat eigenlijk zijn je doe voor de man wat niet doen is aan die VVV. Dat eigenlijk de mannen lobby akondea. Dan kunnen we dat gelijk voorop stellen. Dat de mannen lobby akondea. Je bent afgewezen. Dat moet eens duidelijk zijn. Daarom ben ik dat. Luku anode. Nawan alikima senja zijn jako. Mine verwacht dat zijn voor NDP. Mine verwacht dat zijn voor BEP. Bijvoorbeeld. Wat dat je de man jij in de oppositie toe. Mine verwacht dat je de man ondersteunt gewoon. Omdat nou volksbelang toch. Maar if je want kosuku VVV zijn ja terwijl deze man wijs je af. Dat wat dat je. Ino abibung ayu atiga kondeya. Eén, akone jij niet money probleem. Kabada iwani de mam go organiseren VVV. 2, de man wijs je af. Dus, ik maak me niet eens druk daarover. Maar dan je verwacht dat je de man zo denk, de democratische, tegen volk wijs den af en de man ondersteunt de kandidaten die ik kom het mogelijk voor de oppositionele partij. Goedemiddag, welkom Bagli. Ay, midoro. Goedemiddag, Gili. Even beb bewoko samen aan ABOP, de odo tenminste 12 zetels aan PL erbij. Ja, zelfs meer denk ik hoor. Heb ik de 13, 14 zelfs. Beb no mu go sidon samen aan NDP, a inia baki fulasi aan fufu. Because NDP no do noti sana, vooral a binnenland. Bagli, middag als ABOP onsterfelijk wil worden, moeten ze 100% voor de grondrechten voor de Marans en de inheemse gaan. Dat is een opdracht die ABOP abi inderdaad. Dat is azaak de muzeka. Dus dat is een 100% opdracht die de man teke ter hand. Of Bagli mi VAP osoto bravo anga bouta. VAP apoi soto sama. A openbaar ministerie efu yu abi wan sakape. Dan a openbaar ministerie kan do onderzoeken. Dan efu den vende yu schuldig dat ik soto yu. Tot zover u sabi. Bravo na no wan zaak a openbaar ministerie. Bouter ze wel de bezig aan een 8 december zaak. Amate sani do Gwaini hoger beroep. Dus in zaken behandel normaal. Ik heb van IBI Sanama Abialeti voor een zaak behandel. Gefeliciteerd met Suriname. Fafio Bagiri. Afvalok weli voor Bouta Mekiagwe. Mi breiti e echte Bagiri. Mi breiti. Lembo edede aan opoitaki a opo Alain Gibellers gewoon. Live sevi ano kong a TV mo. Ai jakate ate me asabi sama am condoleer nen a felicitering. Mara sando man. Oi. Ik bepaalde taki kwam ja. Ik bedoel. Kan ja maar ja niet goede moed gewoon. Dus, Bagli te yu e ponsu visi sande koni wang edu e jompogo ini wan toko olo godo broko siri panya big up ABOP we komen. Bagli a rofu buskone mu stop direct. Maar if ABOP osuku fugo roof buskone ook toe dat ding o creëer verdeelheid. En meke sorry tapu
den hij positie tak abob na buskonde daadwerkelijk. Lembo aan Abrahams na toeboos doen het de ki NDP plus wie Feni wat leiderschap bouwta drop want lukunikeri atori fuduki na Abrahams nak a Amra dat en totaal fout. Oké, me denk kita ki o stoppen ja. Den voice o lazy. O lazy dete. Ja, oké. Goed, dan denk ik dat we hebben het gehad. Kintaki, zolang als een demo, kem luku even me abi. Mi denk ik me dai. Want missie een mooie video. Een groep aan boppers bij dansen tapa poko voor Toto. Dus ik ben wel genoodzaakt voor Daya Toto. Tide. Daya Toto. En doe me veel, look. De vai kimi, mi taka san deka, aya so de. Fosi, mi ka go so fara futagi. Fosi bravo utaki. Taka ne wo kwanga NDP. Wifu kin taki ya be roep op daartoe. En aman take ook to no bravo take. Dus soms mi even want me leesi een bericht als daar nieuws. Even taki. Want dat je als maar je piki taki ja zei de bravo mo pika vrouw zo. Want mi luko a bericht. A beeldmateriaal. Maar is dat wel me lazy bravo take wan kodo santa. Anai wo kwanga NDP. En a foluku no wanya wo kwanga NDP tu. Amanda Diavologi na fu de bantaki anga den servi de oppositionele. Ano zomaar is het de oppositionele partij meke stappen vooruit. Ano zomaar dat wat ik na de mamu go setting. Ana wisi foutanga fu na hineti dems don setting. Bravo Santoki, Rusland, Somo, Umu setting. Wat dat volk wani. No one NDP is afgewezen. Laat het duidelijk zijn. En bravo, nee, tak yang anoa NDP. En dat had ik al gezegd. Mi weet tak yang kabataki. Tja verkiezen pasa. Niet Santoki, niet Bravo, niet Somo, niet Rusland. Doe na fugotaki anga NDP. Even volk be kiezen de mambakane. De begrepen 28 zetels of 30 zetels. Dan, inobe abitaan van voodoo. Da, dit taki na afolok kiezen grima. Maar afolok wijs NDP af. Dat sa bravo go taki nga NDP voedu. Ana no wasani fu taki nga NDP. Afolok no wani dati. En ze even no wani dati. Dus reden om te praten met de NDP. En aan de wassen, want afolok wijs NDP af. De man die moet taki, aletje ke va bravo gi aan. De man etaki kabanga Santoki, de man belde sevi, de man itaki. En naar alle waarschijnlijkheid tide de man itaki godo. Maar natuurlijk tesan die demo officiële, de man is demo rustig. Dat de man taki. Natuurlijk. We verwacht taki kade. Wisi sanya de officiële. Maar ik heb hem taki ugwentje kabato. Uno ye de man fu NDP 1 de man itaki. En de man feliciteer de tamaide. Ja, kade de man. Bibi taki om een verwijziging kakwete. Maar ja, uno man kono bigi taki sani. En dan alaki je de man vindt taki. Mi etaki zomaar taki de man onsportief. Maar iedereen mag feliciteren. De man ook toch een voorlopige uitslag toch. Maar ja. Laten we kijken wat morgen met zich meebrengt. Of de komende uren. Maar bravo aan Manga Santoki. Mika tijd dat de man level op. De man level op gewoon omdat de man zit in. De man abia taak voor zitten. Dus de man level op. En bravo nee dat je aan Noanki NDP. Om dat reden dit daartoe. NDP is afgewezen door haar volk. En mi denk je dat die neemt gewoon. Dus daar zijn ja ade
voor taki na piside. En me vinden inderdaad taki journalisten una voor actie bravo afvraag demo. Ataki kato. Dus dat is hij. Kem luku even. Me luku even mka fene apoko di mwani dai als afsluiting. Dus dat was sluit afhangen alasama. Taki mag bisi omdat mi fenya apoko mooi. Ding. Misi ding. Ding. Sama mi asa so tu konjabe de. De dansi, echt de dansi. Dus daar apoko ya me dangi alasama. En dat mag geniet van Toto. Ja. Kau luku even mi kies een laatste sanko binnen ja zo ete. Dat moet ik nog even zien. Nee. Mina bijzonder sanko ini semo. Maar ja, nogmaals adesso taki nono atussen uitslag de 20 zetels die VAP. NDP abi 16, ABOP PL abi 9, NPS-VO en Broederschap Eenheid in de Politiek, de man abi 2 zetels. Ja, dus hoe pola la sama aan verkiezen die passen dat ze aan kiezen, wang nieuw beleid, je kan dat en zo. En natuurlijk op de eerste plaats, natuurlijk het binnenland. De inheemse angare maron. U feliciteerde omdat u propageert eenheid denk ja zo. En u PC dat u ziet de stappen vooruit. En een aantal zetels. Jou luku. Potje onder VAP BEP. Ik rutu die de abia buskonde. Dat hij den holy sebi voor de zetels ja zo. Ja, en daarom is het een positieve stap maken vooruit. En natuurlijk een uitdaging dat je vanaf die om begin voor zorgen dat je in 2025 dat inderdaad om bemachtigen alle de 10 zetels. En dat die akakiti como bigi. Die zijn eigenlijk alles sama. Poco fu weet je ja zo. 8 minuten voor 3. Kinta kan bagili. Mi lobby so Joe. En ik ga doen tampang ook toe. En giwaka kiti. En dan volg de officiële berichten, ja? Tamau de aso baka wayu baka dina. Wayu bakan nada udea en tama herhalen ja TV en dat die na elufuyu manting kisha herhalen ja TV. Dit tama wanyu aflevering voor aan de 8788547 dan you bericht toe. Ja? Dit tama wanyu aflevering. Fini wansa so tumu ya umiba. Kemi mfini wansa so tumu ya umiba. Yo awo. Mfini wansa so tumu ya umiba. Fabo. Kemi mfini wansa so tumu ya umiba. Atasi poiti mi atwalu fuyunde tyo. Demi tem so no de opalanta o. Lisi Jacob. Kemi no mi ogwa baka kondeo. Tem kono mi obai fela no. Seiti. Dende ti no mi oden tangi no. Mi otata pembe ekobo mi otata to enzala. Toto. Samai toto mi suti ya mi baka deba. Toto. Toto. Samai toto mi erigado. Toto. Samai toto mi suti ya mi baka de sala. Toto. Itabi atalukum toko mita toto ezala. Toto awoka muye banamba. Ewe atakoti dai. Ululu kili. Ululu. Ululu pa pa. Ululu pa pa pa. Ululu pa pa. Ululu pa pa. Ululu. Amen. Itata pembe kobo mi ode tangyo. Toto. Samai toto mi suti ami baka seba. Toto. Samai toto
mi, suti ami baka deba. Toto, sama toto mi, suti ami baka deba. Toto, ataki sitaki, abeta toto ezala. Jean sasukumu yaba namba, ewe atakoti dai. Ululu, ki, ululu, ki, ululu, ki, ululu, ki, ululu, ki, ululu, kili, ululu. Mi tata pembe kobo mi ode tangyo. Toto, mi tapiki me, tok mi tata to ezala. Toto, toto, samai toto boy. Toto, emi mi tabu kwe buku, tabu mi tata to ezala. Toto, Reja, opto, ni me pasa. Dimi da kule kule, kule kule, womi wo papa ni ba. Dimi da kule kule, kule kule, womi wo papa. Dimi da menise, yabe kuni. Dimi da kule kule, kule kule, meni baka. Dimi da pusa pusa, kule kule, womi wo papa. Dimi da kule kule, kule kule, kule kule, kule kule, kule kule. Dimi da kule kule, kule kule, womi wo papa. Dimi da kule kule, kule kule, kule, womi wo papa. Womi soso tomo yaba namba, ewe atakoti dai. Ululu kili, ululu kili, ululu kiki pa, ululu kiki pa, ululu kiki pa, ululu kiki pa, ululu. Imi de menise, yabe kunu. Imi de menise, yatampunu. Imi de kule kule, kule kule, womi wo pa mama. Imi de kule kule, kule kule, kule kule ba. Imi de kule kule, kule kule, womi wo pa mama. Imi de menise, ai jai tenui da. Imi de menise, yabe kunu. Imi de menise, yatampunu. Utigadu kule kule, kule kule, womi wo puka. Imi de kule kule, kule kule, womi wo pusa. Imi de kule kule, tikise jala. Vai,